even een stukje lopen. Geen voetbalschoenen aan, maar hakken. Hij komt uit Nijmegen, behaalde zijn grootste successen als trainer van onder andere Hatert, Achilles 29 en ook Helmond Sport. Zit hier vandaag als clubwatcher van NEC, maar ook een beetje omdat hij deze maand toch nationale bekendheid kreeg vanwege een trailer van de documentaire Voetbalsoorlog. Komen we zo nog even over te spreken. Erik Meijers, van harte welkom. Dankjewel. Kunt u nog over straat? Jawel hoor, ja goed. Je komt liever anders in het nieuws. Maar goed, het geeft wel iets weer hoe ik mij als coach gedraag. En uiteindelijk heeft de club toestemming gegeven om een docu te maken. En heb ik anderhalf jaar lang een microfoon op mijn borst gehad, 5 dagen in de week. Ja, en ik heb hem denk ik een keer of 15 uitgezet. Alleen ook een paar keer niet. Volgens mij moeten we, want u gaat er nu over praten. Volgens mij moeten we even naar een stukje uit die trailer gaan kijken. Weten mensen waar we het over hebben? Nou, ik heb hem al gezien. Ja, u heeft hem waarschijnlijk al een paar keer gezien. Ik ook. Wat een kutkeeper. Wat hebben wij toch een kutkeeper, zeg. Godverdomme, waar hebben wij een kutkeeper. Verschrikkelijk, wat een kutkeeper hebben wij, zeg. Je hebt het hele seizoen naar je krijg gewoon kut geschreven, joh. Het hele seizoen naar je kut geschreven. Echt. Geen positieve les. Niks. Helemaal niks. Trainen. Hij is ook schuld. Ja. Dat zeg ik. Gelderlander is ook schuld. Het hele seizoen al, joh. Vanaf augustus al, joh. Niet dat zeg ik je. Nee, maar dat mag iedereen weten hier. Iedereen mag dat weten. Maar het is wel zo. Kutkant. Ja, en iedereen weet het nu, hè? De trailer doet het hartstikke goed op internet. Ook de gasten, Edward Sturing. Ja, Vitesse naar in hart en nieren, al meer dan 25 jaar verbonden aan de club. Vorig jaar mocht je nog eventjes interim hoofdcoach zijn. En toen lood je toch even lekker weer naar Europees voetbal. Nu sta je als assistenttrainer naast Leonard Stutski. Had jij de trailer al gezien, Edward? Ik had de trailer gezien. Ja. Ik wil graag de documentaire ook zien. Ja, dat smaakt naar meer, hè? Ja, en ik denk dat het wel leuk is om de hele documentaire dan te zien. Omdat je, natuurlijk wordt het meest schokkende wordt eruit gehaald om reclame te maken voor de documentaire. Maar ik vind het wel interessant om de hele documentaire dan ook te zien. Ga jij wel eens zo tekeer tegen spelers na afloop van een wedstrijd? In ieder geval gelukkig niet met een camera erbij en met een microfoon. Daar zit het natuurlijk een beetje het probleem voor Erik. Emotie heeft elke trainer. Elke trainer zit wel eens in de emotie. Dat hoort bij het vak. Je bent daar dag en nacht mee bezig en je bent met een groep jongens bezig. En er worden wel eens, net zoals op de bedrijfsvloer, hoeft ook niet iedereen te weten wat daar gebeurt. Nee, ook niet precies. Binnen TV Gelderland. Alleen ja, als het naar buiten komt, dan mensen genieten van emotie. Als de tranen op tv vloeien, al is het voor blijdschap of verdriet, dat soort programma's scoren. Dus mensen zien ook heel graag emotie. Ja, en dit slaat dan wel aan natuurlijk. Dit sloeg zeker aan. Is het fijn om op deze manier landelijke bekendheid te krijgen, Erik? Nee, nou ja, goed, kijk, ik loop gelukkig langer mee als die trailer. En kijk, je ziet gewoon een trainer die vol in de emotie zit. Die vol in de adrenaline zit. En eigenlijk het vege lijf wil redden met de vereniging. Ja, je moet je nagaan dat wij de stap hebben gezet naar het betaald voetbal. Uiteindelijk 4 jaar hebben volgehouden. En nu is het betaald voetbal weer op slot. Ja, want dit bleek achteraf ook het laatste seizoen van Achilles 29 te zijn in het betaalde voetbal. U zit op dit moment zonder club. Dan denk ik, heeft u nu last van zo'n trailer? Of denken mensen, oh wacht even, die Erik Meijers is er ook nog. Gaat het u helpen? Is ook een winnaar, of niet? Ja. Nee, nou goed, ja, last van. Kijk, ik train 27 jaar en ik heb altijd een vereniging gehad. En het liefst zo hoog mogelijk. En dat is me altijd goed afgegaan. En iedereen die in de voetbalwereld, die kent mij. En ik denk dat het hier niet van afhankelijk is. Alleen, straks als de documentaire men die gezien heeft, dan hoop ik dat men een goed beeld krijgt van de persoon Erik Meijers. Precies, want dat is meer dan alleen de trailer die we zagen. Edward Sturing, je hebt de laatste maanden overgenomen bij Vitesse vorig seizoen toen Vreese ontslagen werd. Nu moet je weer een stapje terug doen. Ben je assistent trainer naast Leonard Slutski. Wat doe je het liefst? Hoofdtrainer of assistent? Oh, ik vind allebei wel erg leuk, moet ik zeggen. Ik vind allebei niet de een minder als het andere. Het zijn totaal twee totaal andere dingen natuurlijk. De hoofdtrainer bij de baas, mag je zeggen wat er gebeurt. Ben je eindverantwoordelijk. Maar als je met een goede hoofdtrainer samen kan werken, is dat ook ontzettend leuk. Als die op een goede manier gebruikt en je hebt daar invloed op en je kan meepraten en meebeslissen, is dat voor mij ook prima. Voorop staat, ik zit 26 jaar bij Vitesse, voorop staat de club. Dat is voor mij het allerbelangrijkste.
En als het die club goed gaat, dan gaat het iedereen goed. En mij ook. En daar werk ik eigenlijk elke dag voor. Maar je bent al 4 keer interim trainer geweest, volgens mij. Je hebt natuurlijk als hoofdcoach een tijd voor die club gestaan. Ik vind het knap dat je dan zo makkelijk kunt schakelen. Ja, ik kan daar vrij makkelijk mee omgaan. Ja, ik kan makkelijk schakelen. Ik heb de club natuurlijk ook in een hele moeilijke periode gehad. Zeker. Toen het op de afgrond stond. Ja, dat was een hele intensieve periode. Het was ook een hele leerzame periode. En nogmaals, daar heb ik ook met heel veel plezier gedaan in die functie. Maar deze functie om terug te stappen kost mij verder geen moeite. Ik vind dit ook ontzettend leuk om te doen. Vorig jaar naast Frezen, nu naast Leonard Slutsky, die ook zijn eigen Russische assistent meenam. Ja. Wat is nou het grootste verschil? Nou, iedere trainer is uniek. En iedere trainer heeft zijn eigen visie en zijn eigen manier van werken. En daar moet je wel even aan wennen als assistent. Ik heb natuurlijk al met 10 trainers samengewerkt. En iedere keer moet je weer opnieuw beginnen en moet je je wel weer aanpassen aan een bepaalde visie. Maar waar moet je nu het meest aan wennen? Aan wennen moet ik weer dat hij weer anders met programmering omgaat van trainingen. Wij zijn heel erg gewend, dat klinkt dan weer, 6-weekse cyclus. Erik weet waar ik het over heb. Ja, dat gaat dan wat. Maar daar heeft Slutsky niet zoveel mee. Die komt uit een hele andere cultuur, denkt heel anders. En daar leer je ook weer van. Ja. Dan zie je namelijk ook weer dingen waarvan je denkt, moet altijd precies volgens het stramien zoals wij denken. Hij doet het weer op een totaal andere manier. En je ziet, hey, dat werkt ook. Het hoeft niet altijd op die manier. Nu hadden wij 2 weken geleden hier Musson daar, hè, Charlie. De laatste aankoop volgens mij van Vitesse, van Chelsea, komt die in de uitzending. Die zei dat de ambities van Vitesse prima stroken met die van hem. Hij zei top 3-4, misschien nog wel beter. Nou heb ik die wedstrijd tegen Ajax nog vers in mijn geheugen. Is dat een reële ambitie dit seizoen? Ik vind, ik denk dat 1 en 2 is al uitgemaakt. Daar hoeven we het al niet meer over te hebben. Ja, Ajax, PSV, dat is klaar. Nou ja, en dan zijn er een aantal ploegen waar je mee gaat concurreren, denk ik. En Vitesse zal bij de eerste 6 eindigen. Maar of dat op nummer 3 of op nummer 6 is, ja, dat zal afhankelijk zijn van hoe dit seizoen verloopt. Wat de andere ploegen doen, hoe wij gaan draaien. De vorm van spelers, blessures, daar hangt van heel veel factoren af. Maar we hebben in ieder geval een ploeg om zeker mee te spelen in die subtop. Maar ja, waar dat precies is, ja, dat zal ook afhankelijk zijn van hoe dit seizoen eruit gaat zien. NEC speelt dit seizoen weer om promotie naar de Eredivisie. Gaat niet meer over het dramatische seizoen hebben dat achter ons ligt. 5 wedstrijden gespeeld, 11 punten. Welke indruk maakt NEC op jou dit seizoen? Ik vind dat NEC een hele goede indruk maakt op dit moment. Ze krijgen wel iets te veel tegengoals. Maar ik denk dat ze heel goed geanticipeerd hebben op het afgelopen seizoen. En ze hebben een hele hoop ervaring in huis gehaald. Die jongens zijn heel laat gearriveerd bij de groep. He, waaronder Okita, een hele talentvolle rechtsbuiten. Joey van den Berg met heel veel ervaring in het buitenland. Daarnaast nog Rens van Heijden van AZ. Dus ze hebben echt heel goed ingekocht voor dit seizoen. En ik heb hoge verwachtingen van NEC. Ja, want ontbrak aan leiders hebben NEC voor het seizoen en ervaring. Ja. Je noemde het al even. NEC speelt heel aanvallend. Krijgen we ontzettend veel tegendoelpunten. Jack de Gier ziet geen verband tussen het een en het ander. Edward, hoe zie jij dat? Ja, veel tegendoelpunten zegt niet alleen iets over het verdedigende van een elftal. Dat zegt over het hele elftal wat. Ik denk dat je aanvalt en verdedigt met het hele elftal. En als je veel tegengoals tegenkrijgt en veel kansen weggeeft, ben ik eigenlijk altijd, dat klinkt raar, maar geneigd voorin eerst te gaan kijken. Van wat gaat daar fout en hoe kan dat? Ik hoop persoonlijk dat ze heel snel weer terugkomen in de Eredivisie. Want dan kunnen we er weer van winnen. Dus ik hoop ze heel snel weer terug te zien. Ja. Ik denk, hij gaat echt zeggen, kunnen we weer van NEC winnen. Maar dat doe je dan niet. Nee, deed Slutsky hier wel. NEC. NEC. Ja, ik zeg altijd NEC. Helmond Sport, hè, vanavond. Ja. Uit. Ja, lastig uit. Wat voor NEC? Ja, zeker. Want Helmond Sport staat laag op de ranglijst. Maar ik heb ze zelf tegen FC Twente gezien. En toen waren ze de bovenliggende partij. Dat is zeker geen ABC'tje voor NEC vanavond. Ja, je zei, ik hoop dat NEC weer terugkeert op het hoogste niveau, want daar spelen we er tegen. Dat zei jij overigens aan het einde van vorig seizoen ook over de Graafschap. Dat lukte. De eerste wedstrijd, nou prima, tegen Feyenoord, werd verslagen. Wat ze daarna lieten zien was niet best. De Graafschap speelde ronduit bedroevend afgelopen week tegen VVV. Ook Henk de Jong, u bent niet de enige hoor, ging flink tekeer na afloop. We gaan even kijken naar wat hij daar gisteren over zei tegen collega Richard van der Maden. Hey jongen, we krijgen straks wel weer heel andere tijden. En dan denken we, hè, wat doen we nou? Alleen we zitten nu even, dit hebben we vorig jaar ook even in het begin gehad. Dat we ook zeiden, het is te bescheiden. En moest kijken waar we geëindigd zijn.
He, dus je kan er niet mee akkoord gaan. Ben je gek? Ik daar ga ik niet mee akkoord dan. Wat ik net zei, een beetje vechten met elkaar. Maar dat kan in een goed huwelijk ook. En dat moet ook. Dus daar heb ik geen probleem mee hoor. En 1 minuut later is dat weer klaar. Maar we moeten wel wat mee doen. He, we zitten hier niet voor niks in de Eredivisie. Ja, we zitten niet voor niets in de Eredivisie, zegt Henk de Jong. Ze zijn van plan om daar 3 jaar te blijven, minimaal. Wat denk jij, Edward? Nou ja, ik heb hem ook na de wedstrijd horen zeggen in de persconferentie volgens mij dat het een gevecht wordt tot de laatste wedstrijd om in de Eredivisie te blijven. En ik denk dat het dat ook wordt. Er zijn natuurlijk een aantal ploegen in de Eredivisie die in aanmerking komen of om de play-offs te gaan spelen of die direct gaat degraderen. Nou, de Graafschap moet gewoon elke week keihard knokken om puntjes te sprokkelen. En ik denk dat het een beetje ook de langste adem is. Wie houdt het langste vol? Wie houdt de rust in het elftal? Maar ik hoop van harte dat ze erin blijven. Omdat ik denk dat het goed is voor het Gelderse voetbal. En ik vind de derbies juist vroeger als speler waren dat de wedstrijden waar ik eigenlijk het eerst naar keek. Als ik tegen NEC moest, dan wou ik dat eigenlijk zo snel mogelijk weten wanneer ik daar tegen moest. En dat geldt ook voor de Graafschap. Dat waren de mooie wedstrijden. Dus. Wanneer speelt NEC weer tegen Vitesse volgend seizoen weer? Ik denk het wel, ja. Ik denk dat NEC promoveert, absoluut. Ja, daar hebben ze ook een elftal voor. En NEC is een eredivisieclub. Ze staan slechts 1 plekje achter Vitesse. Een eeuwige ranglijst. En in Nijmegen willen ze graag zo snel mogelijk weer boven Vitesse eindigen op de eeuwige ranglijst. En dan moet je voor een eredivisie spelen. Precies. Nou, laten we hopen dat het lukt. Alle 3 de Gelderse clubs op het hoogste niveau. Vitesse speelt ze nog thuis tegen ADO Den Haag. Een bijzondere wedstrijd, hè? De traditionele Airborne-wedstrijd. Jij maakt die al jaren mee in Gelderdom. Merk je daar wat van als speler, dat die wedstrijd bijzonder is? Ja, absoluut. Dat merken we zeker. Al is het al dat we in een ander tenue spelen natuurlijk. We spelen in het Airborne-tenue. Maar je merkt ook in de stad, de vliegtuigen vlogen over onze training eergisteren. Of woensdag was dat geloof ik. 4 van die grote vliegtuigen kwamen over het trainingsveld heen. Dus je merkt aan alles. Het is een prachtige traditie. Ja, het is een prachtige traditie. En laten we hopen dat dan ook die wedstrijd gewonnen wordt zondag.